Wij zijn als Kiwanis natuurlijk een club die ons vooral inzetten voor het goede doel. Veelal door middel van fundraising, altijd gekoppeld aan het kind. En we waren gewoon eens op zoek naar een doelactiviteit om wel degelijk ook weer iets voor de doelgroep te kunnen betekenen. En zo is het idee ontstaan om een roefeldag te organiseren. De roefeldag is een heel leuk initiatief van de Gooise Ladies. Het doel daarvan is natuurlijk om de kinderen te laten zien wat er allemaal in het Verische bedrijfsleven gebeurt. Kinderen laten ervaren van wat er allemaal gebeurt. En ik denk dat wij een heel leuk bedrijf hebben waar wij veel facetten kunnen laten zien. Enerzijds van het grafische vak, anderzijds ook van het mediavak met onze mediamogelijkheden zoals televisie en PLMA's. Ik vind het een heel leuk initiatief. Kinderen zijn toch straks de toekomst ook voor ons en voor alle bedrijven. En jullie waren op zoek naar een locatie, nou ja, en wij hebben hem. Dus ja, waarom zouden we dan niet gewoon ja zeggen? Nou, de aanleiding van deze dag is omdat wij weten hoe moeilijk het is voor kinderen om een keuze te maken in hun beroepsopleiding en om straks in de toekomst te kijken wat ze willen gaan doen. Stellen wij graag de gelegenheid om de kinderen hier een uurtje mee te laten kijken. We lopen de winkel door, we bespreken even de functies bij Albert Heijn om vervolgens te kijken of er misschien wel potentiële nieuwe medewerkers bij zitten. En wat het leukste was van vanochtend is dat er al medewerkers zijn kandidaatjes zijn, die zeggen van hoe oud mogen we zijn om hier te mogen werken. Wij vinden het sowieso altijd leuk om kinderen en mensen rond te leiden op ons bedrijf. En we vinden het leuk, maar ook belangrijk om kinderen te laten zien hoe melk geproduceerd wordt, hoe dat gaat van kalfje tot koe, van gras tot glas. En wat ik dan vooral ook leuk vind om bij de roefeldag te laten zien, is dat niet alleen het beroep boer en de koe en alles wat we hier dan zien, dat dat een beroep is, maar dat er heel veel meer vasthangt aan de boerderij. Dus we hebben de dierenarts, we hebben de voeradviseur, we hebben de loonwerker die de gewassen zaait en oogst, de teeltadviseur en natuurlijk ook nog verderop in de keten de zuivelverwerking. Dus voor het doel zelf al, de roefeldag, de jeugd kennis laten maken ja, ook met Beertstal natuurlijk, maar ook dat ze gaan kijken bij alle bedrijven. Ik vind het heel belangrijk dat de jeugd op zo jong mogelijke leeftijd kennis maakt met heel veel verschillende beroepen en bedrijven, zodat ze later een goede keuze kunnen gaan maken met datgene wat ze willen gaan doen. Het eerste baantje wat je vaak krijgt is toch in de supermarkt. Ook ik zelf ben als 15-jarig meisje begonnen op een Dailypoot kaasafdeling. En dat is gewoon een hele mooie start voor jeugdigen om in de winkel te komen werken. En als je 15 bent is dat helaas alleen nog maar in de vulploeg. Maar zodra ze 16 worden mogen ze achter de kassa. En als ze dan ook wat leuk in het klantencontact zijn, dan is het ook altijd leuk om richting Daily Kaasbrood te gaan kijken op de versafdeling. En het is toch altijd verschillend. Hè? Kijk, zij zijn nog vrij jong, dus het duurt echt nog wel jaren voordat zij hier aan de slag zouden kunnen. Maar het is toch altijd moeilijk, want ja, evenementen is toch een hele dynamische sector. Ook soms laat of in de weekenden en niet iedereen wil dat. Dus het is een hartstikke leuke baan, maar soms houdt dat ook mensen tegen. Dus het is niet altijd de makkelijkste taak. Je ziet ook de laatste jaren dat er weer meer animo is, met name in de melkveehouderij, om bedrijven voort te zetten. Dus dat die opvolging, dat er toch wel belangstelling voor is. Dus ja, nee, dat valt wel mee. Ja, en sowieso is het vak melkveehouder ook wel een heel afwisselend vak. Er komt van alles bij kijken. Je moet een beetje veearts zijn, je moet een beetje teeltadviseur zijn. Dus ja, je bent eigenlijk op heel veel disciplines moet je kundig zijn en dat maakt het ook wel afwisselend, het werk. Nou, de kinderen gaan sowieso allemaal naar verschillende bedrijven. Dus vandaag is één groepje komt ook bij ons. Die zijn zo meteen om 9:30 aan de beurt. Mijn collega's gaan dat allemaal verder oppakken, want we krijgen even een rondleiding door het hele pand van hey, wat is hier te zien, wat gebeurt hier nu allemaal. We zijn toevallig ook met een opbouw bezig, dus daar gaan ze even meekijken. Maar ze gaan zelf ook even aan de slag van hey, wat doen wij nu eigenlijk dagelijks? Nou, we beginnen zo meteen bij de kalfjes, bij de kleinste en dan gaan we zo de stallen langs, dus van kalfje naar koe. En vervolgens natuurlijk bij de melkrobots gaan we kijken hoe dat de melk dan uit de uier wordt gehaald. En bij de melkkoeltank waar de melk dan bewaard wordt. En zo hebben we eigenlijk dan het hele bedrijf rondgelopen en ook tevens de kringloop die er is op de boerderij van voer naar melk. Dat hebben we dan gelijk in beeld.
Mijn collega's waar ze vandaag mee gaan lopen is een van de halbeheerder. Dus daar gaan ze mee een standbouw klaarzetten, werken met matjes, wat allemaal veranderd moet worden. En ze gaan meekijken in de keuken. Dus dan gaan we kijken van hey, hoe gaan wij hier nu eigenlijk koken? Want wij hebben niet een keuken die jij thuis gewend bent. Dus want alles is natuurlijk in het mega groot, want we moeten soms voor duizenden man koken. En dan gaan ze gewoon even meekijken van nou, hoe ziet hier een keuken uit? Nou, omdat dat dan echt nog de verbinding maakt ook tussen ons melkveebedrijf hier en zien hoe dat koeien gehouden worden en hoe dat de melk geproduceerd wordt. Maar vervolgens ook dat die melk dan vervolgens in de lunch ook in je gerechtje zit. En dat is ook wat de kinderen ook al bij de introductie vertellen van wat is er nou voor nodig om koeien te houden, melk te produceren voordat dat plakje kaas of dat glaasje Optimal 's ochtends op je ontbijttafel staat. En dan is het ook heel leuk om dus de melk te kunnen sponsoren voor de pannenkoeken. We hebben de bloem van de molen uit Mersflow hebben we daarvoor nodig gehad. We hebben de eieren van Excellent. De melk van Kusters hebben we deze keer gebruikt. En een aantal geheime ingrediënten die we gebruiken voor het beslag. Dat was een hele uitdaging. Maar goed, ik heb goede hulp gehad van de dames die we vanochtend mee hebben geholpen. Maar het was wel eventjes doorpezen. En normaal gesproken zijn we hier met de carousel bakken we de pannenkoeken en dan heeft hij gewoon alle tijd. Dit waren naturel pannenkoeken die we dus voor een bepaalde tijd moesten bakken. Dus wij al doorrekenen hoe laat moeten we dan gaan beginnen, willen ze allemaal warm daar komen. Maar het is wel goed gegaan. Kijk, Kiwanis staat eigenlijk voor Serving the Children of the World. Ik ben zelf vroeger ook Kiwanis lid geweest. Door mijn werk heb ik dat niet meer kunnen combineren, maar ik onderschrijf die gedachte nog altijd. En dit is dan een van de dingen waarmee je dat op een andere manier kunt ondersteunen dan actief lid zijn. Wij vinden het leuk om lokaal betrokken te zijn en vooral dit soort initiatieven, als je het hebt over een roefeldag, hoe mooi is het om je winkel daarvoor open te stellen en jullie daarin te helpen om het een geslaagde dag te kunnen zijn. Wij vinden het vooral leuk om te sponsoren in de lokale buurt, ook wel eens scholen, evenementen. We proberen iedere keer een keuze te maken, alleen dit spreekt ons natuurlijk wel heel erg aan, want er zijn gewoon potentiële nieuwe medewerkers.